Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 21 december. Op deze kortste dag van het jaar vraagt actiegroep Dolle Mina aandacht voor onveilige plekken voor vrouwen in de openbare ruimte. De Zeeuwse Dolle Mina's willen dat er meer straatverlichting in de provincie komt te staan. Omdat het bekend is dat er heel veel plekken in Zeeland gewoon onveilig voelen. Weinig verlichting, bebossing die niet fijn is. En we wilden graag hier een groot aandachtspunt aan geven. Om dat voor elkaar te krijgen hebben ze al brieven gestuurd naar alle Zeeuwse gemeenten. We zouden het heel fijn vinden als gemeentes met ons in gesprek gaan, met ons willen meedenken en nadenken hoe we het voor iedereen veiliger kunnen maken op de straat. De brand gistermiddag aan de Schuberthof in Terneuzen is ontstaan na het afsteken van vuurwerk. Dat meldt de brandweer. De brand ontstond in de tuin en sloeg daarna over op de woning. De politie heeft het over een explosief dat opzettelijk was afgegaan, maar gaat er niet vanuit dat het een gerichte actie op de woning was. In Antwerpen begint morgen de rechtszaak tegen sterrenchef Nick Bril, hier te zien op archiefbeeld. De chef uit Breskens zou 's avonds laat op de parkeerplaats van zijn restaurant tot 2 keer toe over zijn stagiair zijn gereden, waarna hij dat verzweeg voor de hulpdiensten. Hij riskeert een celstraf, een boete en een rijverbod. Dit is echt volstrekt uniek. Dit had niemand ooit kunnen bedenken. En toch is het zo. Er is een nieuwe dolfijnsoort ontdekt in de Westerschelde. Of ja, nieuw. Dit is al 7,5 miljoen tot 8 miljoen jaar oud, dus nieuw is relatief. Maar we kijken hier naar de schedel van een spitsnuitdolfijn. De dolfijn is inmiddels uitgestorven, maar heeft er ongeveer zo uitgezien. De schedel werd ontdekt in de Vaargeul vlakbij Terneuzen. Die hele bodem van de Westerschelde is één groot fossiele kerkhof, zou je kunnen zeggen. Een goudmijn. De dolfijn heeft kenmerken die nooit eerder zijn gezien. Hij had bijvoorbeeld zo'n 80 tanden. Dan denk je, ja, 80 tanden, wat maakt het uit? Moderne spitsnuitdolfijnen hebben 2 tandjes, niet meer dan dat. Onze Westerschelde schedel is vanaf nu te zien in het Natuurhistorisch Museum in Rotterdam. Extreme stand-up, super featherweight champion, the man in the blue corner. Mohamed Hamami is zijn wereldtitel bij vechtsportorganisatie Enfusion kwijt. De Vlissinger verloor in Den Haag gisteravond in de vedergewichtsklasse van Omar Maghoub. Zijn tegenstander werd tot ongeloof van Hamami als winnaar aangewezen. Ja, mijn tegenstander was onder de indruk van mij. Dat merkte hij meteen. Hij durfde niks te doen. Hij wachtte gewoon dat ik naar voren kwam. En dat was gewoon vastpakken en gooien. En als je zo'n wedstrijd wil winnen. We denken nog steeds van hoe kan de jury dit hebben besloten. Machine Gun Mo, zoals de bijnaam van Hamami luidt, laat het er niet bij zitten en gaat in beroep. Ja, kijk, we kunnen het ook niet kwalijk nemen van de jury's. Die zijn er ook heel de dag. Misschien dat ze een paar dingen over het oog hebben gezien. Maar ja, zo kan je niet winnen. De verwachting is dat er binnen een maand duidelijkheid komt over de beroepszaak. In de weken voor kerst gaan in de gemeente Capelle kerstengelen rond. Anoniem brengen inwoners kleine attenties bij mensen die juist in deze tijd een lichtpuntje kunnen gebruiken. Het doel is denk ik aan de ene kant om dus mensen een hart onder de riem te steken. De mensen die een engel ontvangen hebben vaak of nu of al langere tijd een wat lastiger tijd. En het is denk ik ook andersom het verspreiden van wat goedheid. We leven in een beetje een gepolariseerde tijd, dus het is ook goed omdat er onverwachte goedheid op je pad komt. Esme, jij bent dit jaar voor het eerst kerstengel bij dit project. Waarom ben jij kerstengel geworden? Ik heb zelf vorig jaar mogen ervaren hoe het is als ontvanger. En dat was zo mooi en waardevol, waardoor ik nu dit jaar engel ben. Ik vind het erg mooi, zeker omdat je ook in een anonimiteit kan blijven. En dat je gewoon iets goeds kan doen voor de medemens. Nu was jij vorig jaar zelf ontvanger. Waarom? Ik heb vorig jaar met ons gezin hebben we een moeilijke tijd gehad. En ja, wij wisten helemaal van niets. En iedere zondag werd er een mooie tasje aan de deur gehangen van een onbekend persoon. En die liet toch eventjes weten dat hij aan ons dacht, hij of zij. Dus dat was een heel mooi, waardevol gebaar.
We hadden vandaag een zondag met overwegend bewolkt weer. Veel wolkenvelden die vooral wat in de middelbare en hogere etages van de atmosfeer aanwezig waren. Maar van tijd tot tijd kwam er ook een enkele opklaring voor en wist de zon zich zo nu en dan nog even te laten zien. Het was verder erg zacht met maximumtemperaturen van 10 à 11 graden. En daarmee was het voorlopig de laatste zachte dag van dit jaar. Verder hadden we een matige oostenwind. En met die oostelijke wind wordt geleidelijk koudere lucht aangevoerd. Vanavond en vannacht is het wisselend bewolkt met een zwakke tot matige oostenwind en minimumtemperaturen tussen 3 en 5 graden. En komende week zorgt die straffe oostenwind ervoor dat de koudere lucht wordt aangevoerd en het kwik elke dag wat lager komt te liggen. Morgen liggen de maximumtemperaturen rond 6 à 7 graden. En we hebben wisselend bewolkt weer en soms ook eventjes wat zonneschijn. Dinsdag is er weer wat meer bewolking en dan wordt het ongeveer 5 graden overdag. En dan zien we later in de week richting de kerstdagen dat er nog koudere lucht wordt aangevoerd. En dan zal het kwik overdag komen te liggen rond het vriespunt. En in de nachten hebben we dan een paar graden vorst. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.